jongen jubileum. Achteraan zullen we de APK aansluiten aan jury zal spreken president Bruno Kerk-Brugmans. Dat is de kant, dat is de kant. Want ik ben een echte kankerbeest. Beste jullie, ik zag echt zo warme gezichten toen ze een naam hoorden. President Bruno. En ik kom zo dadelijk op terug. Is van Romy en Evie een dans gedood. Dus die gaan als eerst even dansen. Evie en Romy, kan je gaat drinken, dames? We gaan van beginnen met het officiële gedeelte. Ja, Kas, eindelijk hè. Ja. Ik hoorde die naam komen, ik denk dat is die. Dat vind ik chic om te zien en dat is gewoon niet af te zien. Maar gewoon op een intern feestje. Dat is nog een verantwoordelijke prins. De let op de jeugdprins. Kijk om degene wat gebeurt en toch een pils te pakken en feest vieren. Dus we gaan niet te veel vertellen, want iedereen al over het werk en dat zal de hele dag duren. We gaan decoreren, dat geeft onze recht de tweede doen met de medaille van de krokenlijnen.
prins. Koen, gek, paniek, kon niet alles vertellen. Ja? Kon niet alles vertellen. Ja, de nu keek ik gek, president Bruno. De vroeger kon ze niet na die goed spreken en dan hoorde altijd, hey Bruno. En daarom hebben we ook president Bruno gemaakt. Ja? Ja, dat geniet zo van die momenten. Maar ik heb nog gek veel dit. Veel dat ik de medaille geven. En misschien weten ze dat binnen de vereniging niet. We hebben een overlevingspakket voor dit. Weet je al wat ik wil geven? Ik wist een frikandel en appelmoes. Want dat is alleen wat ze eet en overleeft. Geen anders lusten niet. Dat is ook even voor dit gereden. Moest er alleen vanaf van even gaan afbakken, want we hebben de oers van wachten. En ze zijn nog een beetje ontdood. Dus die wil ik even aanbieden. Ja, Koen, ook dicht over decoreren met onze medaille van de Conculaire. En het gaat onze beste is te doen. Toevallig een collega handbalster aan, die de vereniging ook heeft. En dan gaan we van onze jubilaris. Ja, één keer 11 jaar in de vereniging. Dat is heel veel voor de jeugd. Maar dan, ik vraag me wie is dat vol? Ja, dus wie er 2 keer 11, 3 keer 11 niet veel soms. Want de zoekt zich altijd jeugdprinsen moet, die gaan later als ook nog hoes. Ja, dat is gewoon heel belangrijk als ze de vereniging dat is. En dat is chic en dat liefst ze ook doen. Samen met die vrouw, die stut ik daar ook in. Ja, met taxis maken, alles. Ook met de jeugdprinsen ondersteunen. Dus voor ik ook decoreren met de medaille van de Conculaire. En dan hebben we nog een traditie en omdat van oer en oor te wachten zijn onze oud-prinsen ook hier en die willen ook nog het zeggen. Ja, inderdaad. Weer als oud-prinsen Conculaire, het APK. We willen ook het vertellen. Hé, hey, opletten. Ja, het zijn nu maar de prinsen van vandaag, ja. Weer komen eigenlijk altijd bij de Vier van Glijn langs om ja, de prins te decoreren met de welbefaamde bougie. Bougie, heb je hem? Wat doen ze bougie? Oh, dat deed ik eerst. Ja, verdachte voor de jeugdprins dom er eigenlijk niet zo vaak gaat. Maar nu, in dit geval, dachten we wel van ja, we kunnen niet met leg heen komen voor de jeugdprins. Dus we hebben, ik weet niet, it's a shit eigenlijk. Drinkt ze appelsap? Ja, dan mag ze dat even. Alleen frikandel en appelmoes natuurlijk. Nee, goed. Kas, voor weten wie het is om prins te zien. Voor ons in het Gert-Jurgens geleden, voor Koen niet, dat is net verder, maar voor wens je in ieder geval een heel fijn prinsschap. Ik weet zeker dat dat helemaal goed gaat komen. Als oud jeugdprins weet ze eigenlijk al wie het moet natuurlijk. Dus nu als prins zijnde, ja, gaat het alleen maar beter werden. Ik vond wel trouwens gisteren, niet voor een einde of een ander, maar de best niet echt van het doordrinken of zo. De best ook niet echt van het, god, ik wil naar huis. Wat bleef? Nee, ik ga naar huis. Precies, nee. We hebben hem in ieder geval hartstikke graag in ieder geval en ik weet zeker de jullie ook. En daarom wil voor dich onze bougie overhandigen. Dat gaat onze prins Erik doen. Oh, prins Erik, ja, morgen toch? Wat Koen, ja. Wat Koen had dat moeten doen, nou ja. Brengt goed. Verder. In ieder geval heel veel plezier met die printshop. Zet hem op en laat jullie maar eens zien wat gewoon feestvieren is. Kennen ze best gebroken. Precies. Nee, hartelijk bedankt en ik zou zeggen, maak er een mooi seizoen van. Ja, en beste jullie zijn nog niet klaar
We hebben sinds gisteren een nieuw onderdeel bij onze vereniging. En dat is het FOP en die willen ook nog even iets zeggen. Ja, beste Ule, gisteravond heb ik inderdaad verteld over het FOP. Ik ben toegetreden inderdaad tot het FOP, Federatie Oud-Prinsen binnen de Krankenleren. Dat ben allemaal, oh sorry, president. Ik ben er ook president, excuses te veel. En Björn heeft mij gevraagd of nog een klein beurtje naar u zou willen doen. En dat doe ik natuurlijk heel erg graag. Ja, beste Ule, ik wil je eerst feliciteren met deze twee prachtige prinsen. Ik heb gisteren verteld bij de Krankenleren receptie dat ze een gouden deal hebben. Maar dat heb ik hier zeker ook met die twee. Ze houden het al jaren heel erg her. Goed, deze zin om te springen. Ja, gasten ken ik al heel lang en ook een paar plaats ook. Namens het FOP van harte gefeliciteerd. Ja, Daan, 1 keer 11 jaar. We hebben een fijne bank met elkaar. En ook met Bea. Ook verder op de nodige pulsjes al geduld. Dat is een zo'n functie op bestaan. Verontschuldigd en envelopje uitreiken namens het FOP. Medailles, ja, die heeft het FOP ook, maar die mogen van de Krankenleren niet uitreiken. Die mogen alleen maar als het intern is, dus ze gewoon goed laten. Ik wens nog een hele schone vastelavond, een schone receptie. En gewoon ons nog in het Oud-Gelijns zeker zijn. Dank u. We gaan nog heel kort houden. Gisteren heb ik hier niet net gezegd van een vaat beren. Maar we hebben hier ook nog een bewijsstukje. We hebben ooit eens Gert van Ugg metgenomen. Hij stond bij onze vereniging ertussenin. En dat is ook een keer metgenomen. Dus ik geef daar even aan de... Dus dat vaat beer kunt goed trucken. Ja, dat heb ik eerder op een ontvoeringsfoto als geen achtergelaten. Hij was als enigste van de vereniging nog bij ons. Ja, dat heeft hem direct metgenomen. Dus Jack met dat is net zo weer overgenomen. Ik wil gelukkig een heel mooi schoon seizoen wensen. En verblijven nog even hier en komt een hele drukke receptie. En gefeliciteerd met de prinsen. Ja, die belangrijk. Dankjewel, Krankenleren. Ja, een aantal oud-prinsen, Dick Oudbjörn, die stond er nog vrij verderop, moet ik zeggen. Dat heb ik erin gehouden. Maar Koen, Dick, ja, ik moet zeggen, het is niet beeldig. Zinbeeldig, ja. Ja, Larry, de Zeis. Nee, ik kom daar eigenlijk naar Hoes, maar Hoes, dat is een oud gelijn, hè. Dus dat komt goed. Ja, Krankenleren, dankjewel voor je komst en we gaan ons met heel vaak zien.